Deze week in Limbourgeois, op bezoek bij de winnende terrassen van Limburg en expositie over Breugel in het Bonnefante kan eindelijk open. Na de regenachtige maand mei kan de zomer dan nu echt beginnen. Een ideaal moment voor de Limburgse terrasprijzen bekend te maken. Chapeau roept deze prijzen al uit sinds 2013, als blijk van erkenning en waardering voor de Limburgse gastronomie, zowel in Nederlands als Belgisch Limburg. De jury heeft natuurlijk in deze tijden ook gekeken naar hoe spelen jullie in op COVID en toch de gasten zo aangenaam mogelijk te placeren. Jullie hebben hier een stretchtent neergezet die, ja, nu ik het zo zelf zie, heel mooi opgaat in het geheel. Hè? Ja, bewust gekozen? Ja, we hebben dus inderdaad samen met onze directeur Pierre Haan hebben we dus inderdaad de beslissing genomen om inderdaad een mooie stretchtent neer te zetten. Dat we dus inderdaad, goed, warm is het natuurlijk niet geweest, maar de komende tijd wordt het natuurlijk wel heel warm. Toen de regen er was, hadden we uiteraard een goede beschutting. En nu straks met het mooie weer hebben we ook een heerlijke koelte onder de stretchtent. En wij kunnen dus gewoon fijn doorwerken en onze gasten toch een mooie beleving van een Neerkan verhaal te geven. L'Auberge de Neerkan, terras van het jaar 2021 voor Nederlands Limburg. Waarom volgens de jury? Nou, laten we beginnen met het uitzicht. Dat spreekt natuurlijk voor zich. Maar het uitzicht alleen is niet de reden dat ze gewonnen hebben. Het team onder leiding van Leo en Raymond, dat doet er eigenlijk alles aan om de gasten continu in de watten te leggen. Ze zijn heel vriendelijk, ze zijn heel open. Ze koken met ingrediënten uit de eigen kruidentuin. Ja, eigenlijk waan je hier echt als een god in Frankrijk als je hier op het terras zit. Dat is de voornaamste reden. Maar ook hier wederom uitzicht waar je u tegen zegt, daar komen we natuurlijk niet omheen. Daarnaast vinden we het erg mooi om te zien dat de jongens van Hoeve de Bies juist de periode in lockdown gebruikt hebben om te investeren in het terras. Er is een heel nieuw terras aangelegd en dat mag er echt wel zijn. En los van dan de plek en het uitzicht waar je van geniet, zouden we ook liegen als we zouden zeggen dat je hier niet heel erg lekker kunt eten en er een super mooie wijnkaal ligt. Dus eigenlijk heeft het alle facetten voor een geslaagde middag of avond buiten de deur eten op het terras. Mooi strak terras in een heuvelachtig landschap. Ja. Nee, het is gewoon te gek. Het is het contrast. Het is het mooie strakke terras, witte kiezel, wat met blauwe stenen of met het wat antracietachtige materialen. Ja, en dan dit terras met de hout daar weer. Ja, dat is gewoon fantastisch. Het is echt te gek. Ja. Iedereen die binnenkomt, die komt al sowieso door de nieuwe ingang binnen en dan is het al wauw, wauw, wauw. En dan gaan ze verder en dan komen ze hier in het restaurant binnen en is het nog een keer wauw. En dan kijken ze naar rechts en denken ze, oh jeetje, wat is hier gebeurd? Ja. Dat is echt, soms besef je het niet meer, maar dan komen de eerste gasten en dan weet je wel heel goed wat er gebeurd is. Eindelijk mogen de musea weer open en het Bonnefante grijpt de kans om te komen met een grote Breugel tentoonstelling. Die had eigenlijk al moeten beginnen vorig jaar november, toen verplaatst naar februari. En dan nu gaan de poorten open. Ja, deze tentoonstelling die nu dit weekend dan eindelijk van start gaat, maar die had al veel eerder moeten beginnen natuurlijk. Hè? Hoe frustrerend is dat niet? Dat is natuurlijk heel frustrerend, omdat we hebben een aantal keer de tentoonstelling uitgesteld en verlengd, maar op een gegeven moment komt daar ook een einde aan de mogelijkheden, omdat het een tentoonstelling is die bestaat uit heel veel bruiklenen van buitenlandse musea. En die bruiklenen die kunnen op enig moment ook weer beloofd zijn aan een andere tentoonstelling en dan houdt het op. Dus helaas nog maar tot 4 juli, 1 maand te zien. En dat is ook de reden waarom we ervoor hebben gekozen om de openingstijden uit te breiden. Dus we zijn nu alle dagen van de week open, van 10 tot 5. En ik hoop dat we op die manier toch nog heel veel bezoekers kunnen bedienen. Het is een
ja, toch zeker voor het Bonnefante en voor deze regio een grote Breugel tentoonstelling. Maar jullie willen dan niet mee een soort blockbuster presenteren, daar gaat het helemaal niet om. Nou ja, kijk, Breugel is natuurlijk een blockbuster veege naam, maar het is een tentoonstelling, dat staat ook heel duidelijk aangekondigd, van Breugel en tijdgenoten. Breugel is op en top een Bonnefante kunstenaar, we hebben verschillende werken in de collectie. En er zijn ook eerder tentoonstellingen geweest waarbij de figuur van Breugel het uitgangspunt is geweest. Zo ook nu en zo ook zullen we in de toekomst, waar we thema's zien en kansen zien, dat blijven doen. Dus het is een Bonnefante kunstenaar, maar een blockbuster is eigenlijk iets wat we nooit ambiëren. Omdat we zijn niet vies van tentoonstellingen die het publiek trekken. Integendeel, heel graag. We houden van publiekslievelingen in die zin. Maar wat wij toch belangrijk vinden is dat mensen iets opsteken van zo'n tentoonstelling. Dat je daar echt optimaal van kunt genieten zonder dat je 3 rijen dik over iemand zijn schouder moet kijken. En dat is het mooie van het Bonnefante. We draaien mee in die top van de Nederlandse musea met meer dan 120.000 bezoekers per jaar. Maar we zijn niet een museum dat dan bij tijd en wijle iets doet waar er 400.000 op af moeten komen om dan vervolgens weer terug te vallen in het. Want wij gaan meer voor de steady koers en kwaliteit bieden. En nu hangen in deze zaal, ja, laten we zeggen voor degene die niet goed oplet, 5 dezelfde werken. Ja, hoe kan dat? Het is bijna het spelletje van zoek de 10 verschillen. Ja. Maar hier hangen inderdaad 5 werken waar de kruisdraging van Christus het onderwerp van is. En die lijken allemaal op elkaar. En dat komt omdat Breugel, we hebben het over Pieter Breugel II, Pieter Breugel de Jonge, dat was een firma. Die deed goede zaken in die tijd. We praten over rond 1600. We hadden een grote klantenkring. Dus een populaire voorstelling, en daar gaat het in dit geval om, die werd 10, 20, 30, 40 keer uitgevoerd door een atelier met assistenten. We weten van deze voorstelling dat er zeker zo'n 20 versies van bekend. Maar het moeten er meer zijn geweest, want de tand destijds heeft natuurlijk ook zijn werk gedaan. Maar er zijn er 20 overgeleverd. En daarvan tonen we er hier 5, waaronder onze eigen versie van de kruisdraging. Christus op weg naar de berg Golgotha, waar hij gekruisigd zal worden. Wat we hier zien is een olieverfschets door Peter Paul Rubens. Heel anders dan Breugel. Heel anders qua stijl dan die Breugels, die veel ingetogener zijn op een bepaalde manier, qua schilderstijl. En toch is het dezelfde periode. En dat is heel maf als je daarover gaat nadenken, want dit is veel exuberanter, hè? Veel barokker in zijn beeldtaal. En hier gaat het dan ook veel meer over de triomferende katholieke kerk. Terwijl aan de andere kant een beetje in het midden blijft van, daar wordt de spanning meer uitgebeeld. Dit is echt onverbloemd triomf van de katholieke kerk. Ook een kruisdraging, ook een Veronica die het gelaat van Christus afveegt met een doek. Maar alleen zij ziet er wat meer uit als een gezonde Belgische deerne. Hè?